De binnenstad van Ljouwert maakt Stakkermier een grote Ieperloftgalerie worden, maar zo'n 1000 schilderijen. De initiatiefnemers van deze Kunstroute 2018 zorgen haar project als een protest richting de organisatie van de culturele haatstad. Ze vinden dat er in het officiële programma Ombod Stakkermier te meer ruimte wordt om de beeldende kunst uit Friesland. Ik vind wel dat de beeldende kunst in de cultuur een heel grote plek inneemt. Met name in Friesland. Met name in Friesland en er wordt heel weinig aandacht vind ik aan besteed. Initiatiefnemer is de Friese kunstenaar Mattensale Brouwer, die in Japan wennet en werkt. Brouwer heeft in Japan en via de boeten bekendheid kregen als origami-kunster en was zelfs wereldkampioen in het teren van papieren kraanvogels. Brouwer zet al 3 keer jeder maar succes een kunstroute op in de Friese haatstad. Hij begrijpt net dat de culturele haatstad zelfs net meer omdenken heeft voor de beeldende kunst in Friesland. Er zijn heel veel individuele mensen met een heleboel talent die niet gevraagd worden, maar ook niet naar geluisterd worden. En ik denk dat dat een van de dingen is die heel erg jammer is. Want iemand kan kritiek hebben, maar luister naar die kritiek en doe daar iets mee. Want dan kun je namelijk meer mensen daarbij betrekken. Ik heb heel veel verschillende kritiek gehoord. Maar dan denk ik ook van, voor sommige dingen zijn oplossingen. Maar dan moet je wel met elkaar gaan samenwerken. En ik denk dat die kans de culturele hoofdstad heeft laten liggen.